Nou, we zijn hier in Dan Woord. We zullen de meesten even verblijden met die fantastische prijs. En Marten, kom maar joh. Familie Legendaal 64. Dan gaan we daar wezen. Nou, zullen we eens even zien. Zullen we hier wezen, Marten? Eens even zien. Hier staat een karre. Dat is niet onder een 60. Goeiedag. Hey. RTV NOF. Ja. R. Legendaal. Ja, dat weet ik, ja. Nou, we hebben al even, we hadden al even contact gehad met live op de radio. Ja, dat weet ik, ja. En we zeiden van dat we even de prijs komen brengen. In de vrouw ook aanwezig. Dat weet ik aanwezig, ja. Nou, die mij er ook even bij komen. Ja. Hallo. Als eerste wil ik even hartelijk gefeliciteerd. Ja, dank u wel. Ja. Jo, ik hartelijk gefeliciteerd. Geweldig, nee? En ik wil even vragen van waarom ben je hem eigenlijk donateur worden van RTV NOF? Nou, Joege Jikke, dat ben dus vrienden. Jikke Wiersma en Joege het Vries. Die presenteer ik als het best. Die ben dus vrienden en Jikke die ben ik al 30 jaar vriendin mij. Vanuit de squallen. Dat we kennen, ja. En nou, ik zei natuurlijk natuurlijk doen we dat. Hè? Nou, dat is natuurlijk fantastisch dat je hem donateur wordt. En er werd eigenlijk met de omroep een pruttig goede dingen verdienen, laat samen zeggen. In de regio brengen we de nice en al die dingen meer. Nou, wij vinden het natuurlijk fantastisch dat je hem donateur bent worden. Bij deze wok in ieder geval even de check uitreiken. Hoi, nou, prachtig mooi. En hier ga je hem heen. Nou, zo mooi. Hartstikke mooi, hè? Dat ligt er wel. Even 3 dagen naar Ameland daar. Heerlijk even, ja. Er zitten 2 overnachtingen erbij. Het staat hier al je precies even op. En daar is een fantastische mooie kamer voor je gereserveerd. Nou, hartstikke mooi. Hartstikke bedankt. Ja, Geweldig. hartstikke mooi. Ja. Nou, we hebben per meisje verblierd maken, maten. We gaan op naar de volgende. Ik zou zeggen, nog een keer Joert. Ja. Ja, ja, doei. We zijn hier op locatie Inkomensweg. We zullen even zien dat Wiert Kooistra thuis is. De winnaar van deze fantastische waardebon. Yes, bye. Familie Kooistra. Nou. Goed. Ze zijn er net? Nee. Ja? Oké. Tot zo. Nou, hij komt er aan. Zullen we eens even zien. Ah, goeie. Wiert Kooistra? Ja. Dan gaan we de goeie te pakken. Du bent als het goed is donateur van RTV NOF. Ja, klopt, ja. Nou, dan wist één keer in de Zaffeltiert hebben we dan een loting. En ja, eigenlijk komen we eigenlijk steeds van, du bent een van de winnaars. Oh, nou, dat is bijna nog. Ik ga hier een handvol waardebon van onze sponsors. Er staan al die bedragen op, dus die meisjes in de winkel daar besteden. Nog een fantastisch cadeautje. En maar dank dat je donateur bent worden van RTV NOF. Nou, graag gedaan. Ja. Nou, bij deze die oorhandig ik jullie. En natuurlijk het cadeautje. Nou. Zullen we eens even zien wat erin zit. Dat dacht ik. Bijna nog, bedankt. Jo, ik bedankt dat je donateur bent geworden. Ja.